Vitesse heeft dinsdagavond in de returnwedstrijd FC Groningen met 3-1 verslagen. FC Utrecht is de tegenstander in de finale van de play-offs. We spraken na afloop met Vitesse-speler Tim Matas en trainer Leonie Slutski. Tim Matas, 3-1, wat was het voor wedstrijd? Nou, het was een goede wedstrijd voor ons en wij openden de wedstrijd goed. Met snel 1-0? Ja, snel 1-0, so dat was belangrijk. En dan wij kregen ook een beetje vertrouwen meer. En dan scoorden we 2-3 en dat was goed. Jij scoorde 2 goals, was weer lekker hè? Ja, tuurlijk, voor mij was het lekker voor het scoren. En alleen ik hoop dat het gaat zo door. Ging het goed vandaag? Want vorige week ging het, moest je eerder eruit, hè? Ja, nou, maar het gaat goed nu en het is goed. En nu Utrecht, hè? Ja, nu Utrecht nog 2 moeilijke wedstrijden. Maar wij willen alles doen dat wij winnen de play-offs. Of course, big difference, because today it was second round and of course we have to win and we didn't have another chance, only play very aggressive in attack and show our aggressive style from the first minutes, and we score very fast goal, and of course we continue to control the game. Mentality was good, character was good, spirit was good. Yes, everything was good. Now of course this is only 50% of our drop, it's a final, will be very difficult, because I think Utrecht move in the final too easy. It's but looking from the side, of course, but okay, we will see. It will be very interesting games.